De Spathoek vaart zo'n januari net meer omdat het skip onderhoud nodig hier. Dat waard uitsteld vanwege het mogelijke verbod. Maar nou het toch mooi, luidt de veerboot op de werf in de Haazerhaven op het droegen. In kwarte tijd moet nog een soort dien worden en dat jouwt wel eens wat stress. Ja, het moment is hek wel om, maar uiteindelijk komt alles goed en ja, ik zie nou het resultaat en ik weet nou zeker dat alles goed komt. Wat wil je het zwergste dan? Uiteindelijk om het al je goed te organiseren? Of, Ja, als je die onderdelen van die motoren moesten nog krijgen natuurlijk. Maar de motor laat nog heel littelkoor, hoe kun je hem nou varen dan? Het spul laat al even voor de visie bij een bedrijf en dat komt morgen komt het al je binnen. Dus dan hebben we 2 dagen nodig en dan zit alles weer in elkaar. Dus is het stroom op voor het hele schip. Maar de hoofdmotor, stuurbord, die ben we wel uit elkaar onthellen. En de bakboord weer helemaal goed in orde, dus daar hoef je dus niks aan. En de schroef krijgt een opknapbeurt. We hebben de as er even uithellen, want er zit wat water in de olie. De schroever is voor wij, as eronder wij. We hebben alles even gecontroleerd. Nou, het is al goed in orde. Nou, pakkingen ertussen en nou, het spul er weer omzetten. Een simpel putje als rutenwissers vervangen is heel dol uit de klauwen roen. Ja, dat is net zomaar iets. Ik dacht van nou ja, even 2 nieuwe rutenwissers erop en kleer, maar nou, het hele plafond moest eruit, een stukje stiel moest ertussen waaien en ja, het bleek toch achteraf een hele operatie te wezen. Oh, dat voelt dus even raar. Dat voelde even een beetje jou. En dan heb ik wel pijn in de holle van de hond, maar nou, vanmiddag kunnen we het afsluiten, dan komt de timmerman en die zet alles weer dicht. En wiels de tanks volgooid worden, zegt kapitein Rob nog even waarom op een turbulente periode. De maanden die achter ons liggen, die ga je niet in de koude kleren zitten. Dat zijn natuurlijk ups en downs, met uiteindelijk dan natuurlijk gelukkig het goede resultaat. Dat maakt in ieder geval de downs wat draaglijker. Maar ja, dat moet niet te vaak. Waard de veertjensten definitief dwaarmooi, maar het nog versteld worden. De EVT verwacht het in alle gevallen dat ze nog wel een ier varen kunnen. Rob zucht dit onderhoud net als vergriemde moeite. Zeker niet, nee. En gelukkig zien we dat ook terug in het enthousiasme qua boekingen. Dus wat dat betreft ja, gaan we een mooi seizoen tegemoet. Het is echt volle kracht vooruit. Volle kracht vooruit. Tongens die zal de Spathoek proef varen en sneun gaat de tjenstregeling in.